oyentes, a continuación, Subway junto con Smith Dorlan está presentando su entrevista de Dia Pawe. Y nos llama Bombini Awe na gerencia de hospital, of parcialmente, of parte de hospital y su junta de directiva. Nos tiene el señor Gregory Cruz junto con nos Awe. Buen día. Buen día, Aldrich. Buen día, Gregory Bombini. Y también nos tiene el señor Jaco Vroegop. Buen día. Welkom. Meneer Vroegop, u heeft een probleem op Aruba. Je kan nooit laat zijn. Nee, dat is waar. Dat is overal. Ja, nou maakte mijn vader vroeger wel een grapje. Die als er dan gebeld werd, en was natuurlijk vroeger had je nog zo'n ouderwetse telefoon, dus dan liet hij de telefoon en dan de telefoon op en dan zei hij met laat wakker. En dan zeiden heel veel mensen, oh sorry, verkeerd verbonden. En dan legde hij er natuurlijk weer op en belde ze weer opnieuw. Maar inderdaad, je moet altijd wel vroeg op zijn. Maar heel veel Arubanen zijn altijd vroeg op. Dus het past hier op zich wel. Oh ja, past hier. Oké, ik hoop het. Wel, welkom meneer Vroegop en ook Gregory Cruz van Hospitaal. Het was een tijdje dat wij het licht willen zetten op Hospitaal. Omdat de hospitaal, Dr. Horacio Odiber Hospitaal, zo belangrijk is ook voor onze gemeenschap. Er zijn de laatste tijd vernieuwingen gedaan en bijbouw. En ik heb recent in het hospitaal geweest, een mooie piano gezien daar. Hoe gaat het met de vernieuwingen en de laatste, als er zijn ook extra bijbouw die werd gedaan? Ja, ik denk dat de piano die is inderdaad echt heel mooi. Die verbindt echt mensen en je ziet elke dag mensen die daar komen op bezoek of patiënten of medewerkers daar spelen. En dat zorgt in ieder geval voor dat er een goede sfeer is. Mooie sfeer, mooie welkomstsfeer. Ja. En de sfeer is heel belangrijk, want als je zelf niet gelukkig bent, dan is het ook heel moeilijk om anderen gelukkig te maken. Dus we proberen echt door hospitality, proberen we in ieder geval te zorgen dat alles wat in het ziekenhuis gebeurt, dat op een goede manier gebeurt. En dat mensen, onze visie is accessible healthcare for everyone, without compromising on quality. Zodat iedereen welkom is, ongeacht wie je bent, wat je bent en waar je vandaan komt. En dat je gewoon altijd de beste zorg krijgt. Dus dat wat er binnen gebeurt. Daarbuiten inderdaad, het gebouw, dat is nog steeds niet af. Dat loopt al heel lang. Ik denk dat mijn collega Gregory daar ook een hoop over kan vertellen. En ja, we vorderen er langzaam en zeker komt het af. Maar het is wel met veel stoten. En iedereen ziet dat ook, denk ik. Dat wat er wel af is mooi. Dus als je kijkt naar de nieuwe toren, waar we ook in COVID-tijd een nieuwe ICU hebben geopend. En 1,5 jaar geleden een nieuwe operatiekamercomplex. Ja, dat is echt prachtig. En daar kunnen we heel goed werken. Maar het vraagt van onze medewerkers echt heel veel aanpassingsvermogen. Heel veel gedoe ook. En natuurlijk ook van onze patiënten. Die vandaag misschien in dat kamertje moeten zijn en overmorgen in dat kamertje. Dus dat is af en toe wat chaotisch. En het is lastig om te verbouwen in een bestaand complex. En daar lopen we heel erg tegenaan. En zeker ook natuurlijk met de aannemers die het liefst willen doorbouwen. En voor ons telt, de bouw moet af, maar op de eerste plaats staat echt de zorg. Oké. Gregory, porque añadirle lo que ya acaba, señor Frucapa, Bisa, construcción, renovación, durando largo, costando hopi también para la comunidad. Sí, Aldrich, hay exactamente 10 años pasado, cuando hace groundbreaking, de proyecto de hospital, fase 1. El proyecto aquí stak na año pasado na 1 maart. Onde ku aannemer a decidi ku nota sigi trahamas ela je un conflicto ku doe die gebouw ku ta soga. Dus actualmente bouw queda para full año, basically full año 2023. O working in 2024 en daarbij na começar un soft start. E nossa primeira na maart, april en daarbij começar un start na di masterador também por terminar proyecto. Tu reto basta grande. Sí, falta. De nosso parecer, falta base para terminar ainda. Segundo Soga, tem menos que 10% falta para terminar de full projeto. Parte não falta ainda, bijvoorbeeld, entrada principal, onde a gente conhece entrada principal bio do hospital. Se guarda renovar ainda. E também havia uma cafeteria, que é muito importante para os trabalhadores. Agora que não vou imaginar que os trabalhadores têm que break ou têm que lunch, trazem na desk para hopi acabar, desde que a entrada principal está será. Então, tem parte de toren bio, nanti met toren A. Banda está claro, mitar, e outra banda falta para terminar ainda. Essa aí tá onde que nada bem começar promê na março ou abril. E nossa primeira com piso 4, com piso 3, não terminar de algum luna. E assim é para operacional. Essa aí tá hopi, se ele ajuda nos hopi para aliviar, para vai ter mais cama available para paciente.
Agora que você está bezig com o edifício bio, dus tu no bonang tatraha, Sim, que tem que abordo plania. sim, tem Tower B, que é Tower Novo, onde eerste hulp tá, e onde meu colega Jaco acaba de dizer que ICU tá de 5 pisos. Tower E tá klaar, terminar, entregar. E Tower Bio, tá onde kurang a renovar metade DJ e falta metade ainda para terminar. Ok. E parte cabinda com ja, wat mentioneer hoor ik met aprovechar die bij die biagribaje. Ja, we hebben de data van de eerste hulp gezien gedurende de laatste weken. Zijn er verbeteringen gedaan om de mensen hebben klachten dat het te lang duurt voordat zij binnen kunnen komen en assistentie kunnen krijgen? Ja, en Wat voor fysieke verbeteringen kan gedaan worden? En ik snap dat ook echt. En ik vind het ook echt heel vervelend. En als je kijkt naar onze aantallen, 40.000 patiënten hebben we afgelopen jaar op de eerste hulp gezien. En dat zijn er gewoon echt heel veel. En mensen komen altijd met pieken, dus tegelijkertijd. En we moeten natuurlijk altijd eerst de mensen die het hardste of de meeste zorg nodig hebben, eerst helpen. Dus soms kom je voor iets kleins wat wel belangrijk is. Maar dan moet je toch langer wachten, omdat er allemaal mensen naar je komen die toch eerst moeten, omdat dat wat bedreigender is. Wat we hebben gedaan is in ieder geval dat we zetten veel meer extra personeel in. En we hebben ook eigenlijk met elkaar afgesproken dat we gewoon intensiever met de huisartsen samenwerken. Alleen dat is echt ook wel lastig, omdat de huisartsen op personeelstekort hebben. Net als wij soms als ziekenhuis ook. Maar de grote oplossing zal uiteindelijk zijn dat er meer bijgebouwd moeten worden. Dus dat het ziekenhuis, ondanks dat het dus nu al lang, mijn collega zei het al, 10 jaar lang in verbouwing is. En we zijn nog niet klaar. Maar eigenlijk is het ziekenhuis al dadelijk bijna te klein voor dat wat Aruba is. En de ideeën van 10, 15 jaar geleden toen het gebouw ontworpen werd, toen had Aruba veel minder inwoners. Er waren veel minder ongedocumenteerde of vluchtelingen. En er waren veel minder toeristen. Ja, en al deze mensen die natuurlijk op het eiland zijn, hebben uiteindelijk ook zorg nodig en recht op zorg. Dus dat maakt dat sommige onderdelen van het ziekenhuis heel erg druk zijn. En dat zie je op de eerste hulp. Dat zie je in het beddenhuis. Dus we hebben af en toe, doordat we door al heel lang in verbouwing zitten, veel te weinig bedden. Dus af en toe moeten daardoor ook helaas mensen afzeggen voor een geplande operatie of bepaalde zorg. We proberen dat heel snel in te halen. Maar ik maak me er ook echt zorgen over dat we voor de toekomst, dat we er echt goed om tafel moeten hoe we uitbreiden. En wij praten daar ook echt over van waar moeten we over 5 jaar of over 10 jaar staan. En wij gaan nu wel qua eerste hulp, we zorgen dat er volgend jaar komt er een nieuwe CT-scan daar. Of dat we veel sneller ook daar op de eerste hulp mensen kunnen scannen. We proberen efficiënt te werken. Maar het zal altijd zo blijven, denk ik, dat er momenten zijn dat het gewoon veel te druk is. Ja. Kunt u een beetje vertellen over uzelf? Van waar komt u vanuit Nederland en ervaring kwesties en zo? Ja. Nou, deze dagen zeg ik kom eigenlijk van boven de rivieren. Dat betekent in Nederland dat je niet gewend bent dat de carnaval bestaat. Oké. Maar we hebben nu met het ziekenhuis hebben een carnavalsgroep en we hebben meegedaan. Dus we hebben samen, Gregory en ik hebben ook meegedaan met de Lightning Parade. En aankomende zaterdag in San Nicolas en zondag in Playa. Ja. En het is echt superleuk. Het is echt, het is heel gaaf om dat mee te maken. Dus ik kom uit een gebied, dus boven de rivieren, uit Gouda. En heb daar heel lang gewoond en naar de middelbare school gegaan. En uiteindelijk heb ik een opleiding als operatiestent gedaan in Rotterdam. Toen technische geneeskunde gestudeerd in Zurich in Zwitserland. Toen heb ik 8 jaar in Zwitserland gewoond. En terug uiteindelijk naar Nederland gekomen. En in Nederland bij met name private ziekenhuizen gewerkt. En het Erasmus MC als een hele grote ziekenhuis. En de laatste jaren voordat ik hierheen kwam, heb ik voor een grote internationale ziekenhuisgroep uit Turkije en Maleisië gewerkt. En tussendoor nog politieke wetenschappen gestudeerd. Dus ik hou van geneeskunde, ik hou van politiek en alles wat daar combinatie. En in ieder geval mijn achtergrond helpt heel erg om niet alleen te weten hoe het misschien in de bestuurskamer gaat, maar natuurlijk ook op de werkvloer. Dus ik heb gewoon ook heel veel patiënten behandeld en meegewerkt. En dat vind ik nog steeds ook heel erg interessant en leuk. Dus ik probeer nog steeds af en toe mee te gaan naar de OK of op de verpleegafdeling. En gewoon ook om te zien hoe gaat het en waar zijn we mee bezig. En ook om natuurlijk niet alleen maar bezig te zijn met bestuur of politiek. En dat helpt echt. En ik ben hier nu bijna 4 jaar, dus het gaat echt snel. Ja. Ontzettend leuk nog steeds.
We hebben elkaar gekend gedurende de pandemie. En ik wil u deze vraag stellen. Wat zijn de belangrijkste lessen die u heeft geleerd hier op Aruba gedurende de pandemie met de hospitaal? Ik denk dat we want het is een van de grootste, het is de grootste crisis van Aruba ooit wat betreft gezondheid. Ja, qua gezondheid en qua economie natuurlijk denk ik ook. En ja. de effecten daarop op de bevolking. Omdat we natuurlijk dicht zijn gegaan. En dat is heel veel andere landen. Ik denk wel dat Aruba het heel goed heeft gedaan. Dus dat Aruba, als je kijkt naar heel veel andere landen, die waren heel lang op slot. En heel veel mensen konden niks, veel psychische klachten. Dat is op Aruba uiteindelijk wel meegevallen. Omdat we toch wel naar buiten konden. En dat er waren regels, maar die vielen uiteindelijk wel mee. Maar voor het ziekenhuis was het wel natuurlijk echt alle hens aan dek. Want we waren ineens natuurlijk heel vol. We hadden eigenlijk normaal maar een ICU van 6 bedden. Toen gingen we ineens naar een ICU van 25 bedden. We hadden grote personeelsproblemen. Dus we hadden heel veel steun aan Nederland, die via Amerika mensen naar ons toebracht. Die mensen waren echt essentieel om te zorgen dat we iedereen die binnenkwam om opgenomen te worden of behandeld te worden, konden helpen. Wat mijn grootste les is, of eigenlijk wat ik eigenlijk gezien heb, is dat wij als mensen, in ieder geval wij aan het ziekenhuis hier zeker, uiteindelijk altijd voor elkaar klaarstaan. En dat we keihard de schouders eronder hebben gezet om andere mensen te helpen. Dus de teambonding. COVID heeft echt wel geholpen om nog een beter team te worden. En ook om te zorgen dat we sneller beslissingen konden nemen. En een beter ziekenhuis voor Aruba konden maken. En daar ben ik echt heel trots op. Dat wij dat als ziekenhuis hebben gedaan. En dat we goede samenwerking zochten met iedereen op het eiland. Ik vind het wel. Er zijn natuurlijk heel veel mensen hebben heel veel last ook gekregen met COVID. En sommige mensen natuurlijk ook daardoor overleden. En ik denk dat het altijd daardoor wel belangrijk is dat we blijven werken aan een happy en een gezonde lifestyle. En om te zorgen dat je dus niet ziek wordt. En COVID is nog steeds hier. En COVID is natuurlijk wel we hebben heel weinig mensen eigenlijk met COVID die we nu opnemen. Maar het is het natuurlijk nog steeds. En het is inmiddels natuurlijk een soort van chronische griepziekte geworden. En zullen nog steeds mensen door getroffen worden. En je ziet ook dat er natuurlijk ook weer andere virussen komen waar mensen ook de afgelopen weken weer behoorlijk ziek van kunnen worden. Positief is dat je ook weer weerstand opbouwt en hopelijk dan weer minder ziek wordt tegen andere ziektes. Dus, ik wil graag even praten over de laboratorium. Ik ken een paar van de mensen die daar ook werken. De Lab HOH, zeer bekend en was zeer belangrijk gedurende de COVID-pandemie. De rijauto's daar en er moest zoveel gedaan worden. Gregory tauta un trabalho titanico die laboratório HOH. E com um trabalho formidável. Esse é pluimpje para Bolsonaro. Imita compreender que o laboratório a seguir inovar. Bopo conta un poco di sé of meneer Jaco BCC? Sì, mi bisa algo over. Sì, durante la pandemia Lab HOH ha un player hoop importante dingen veld. Als je wat test. Met DVG, sì. Sì. Nós test para gente Aruba. Pelo que trata AZV assegurado, não? Também nós lanta test centers rond Aruba na airport nós lanta test center, pero também na Palm Beach Plaza e tempo aí para isso não começar um test para Mr. Biaha. Correcto. Nós invertido em equipo nang novo, nós invertido em personal, nós invertido em training, para assim nós poder quedar up to date com eigenlijk a pandemia. Nós hoop contento, agradecido nós trabalhadores, para sobrando trabalhar quase 24/7 por dia para poder draai tu resultado na pasina e pasiando por higher resultado hopi mas lihe. Nós te compreender que agora que testan ko antes tata guardo manda para Holanda, para outro país agora que na Aruba mesmo hasis aqui não. Sim, nós compra vários equipos novos onde que isso aqui não é necessário mais para mandar testan a fo. Ainda tem algum teste que nós manda fo, sobre tem testan que tasina agora se não hopi pouco na Aruba que não tá não tem aquele retorno on investment para comprar equipo de milhões assim com par sobre na Aruba. Pero a maioria testes que tu assim na Aruba, na laboratório tu assim na Aruba mesmo. Dus não me ser manda afo quase nada mais. Oké. We gaan naar een ander onderwerp. Artsen. Heeft de hospitaal genoeg dokters, artsen? Ja, dat is een lastige vraag. Nou, kijk, we hebben gelukkig echt heel veel goede artsen. En we hebben echt wel proberen we steeds alle vacatures die we hebben in te vullen. Soms lukt dat natuurlijk niet en dan zoeken we waarnemers, mensen uit het buitenland die tijdelijk naar ons toe komen. En dat is tijdelijk goed, maar natuurlijk voor een patiënt niet fijn als je elke keer weer een andere arts krijgt.
Het is uitdagend om artsen te vinden. En dat heeft met heel veel redenen te maken. Is dat Aruba betaalt niet slecht, maar ook niet supergoed. Dus in heel veel landen om ons heen of in Europa kunnen artsen soms veel meer verdienen. Ik heb gehoord dat veel artsen nu naar Bonaire gaan. In Bonaire kunnen ze veel meer verdienen dan hier op Aruba. Dat is niet leuk, dat is laf. Nee, en dat geldt in Nederland ook. Door de afgelopen jaren zijn de salarissen behoorlijk gestegen. Maar zelfs ook hele goede artsen kunnen in Colombia en natuurlijk in Amerika ook terecht. Dus je merkt dat onze concurrentiepool is gewoon groot. Dus we schermen natuurlijk altijd met zon, zee en strand. Maar ja, je moet ook wel hard werken. En dus ja, het is voor mensen moeilijk om die balans te zoeken. We proberen aantrekkelijk te zijn. Dus wij sparren ook met elkaar van hoe gaan we nou zorgen dat we ook over een paar jaar nog aantrekkelijk zijn. Dus je ziet wel dat uiteindelijk mensen die hier kiezen het wel heel fijn en leuk vinden om te werken. En dat het ook een heel goed team is. En je hebt hier meer tijd voor een patiënt dan bijvoorbeeld in Nederland. En dat vinden heel veel artsen uiteindelijk toch wel heel belangrijk. Gelukkig. Want uiteindelijk gaat het natuurlijk gewoon om onze patiënten. Dus in die zin vinden we nog steeds wel mensen. En we maken echt gebruik van ons netwerk. We zoeken enorm veel. Maar het is een uitdaging. En soms lopen we dus daar ook in vast. En soms als er dan een kleine crisis is ergens. Ja, dan in een vakgroep of met een aantal artsen. Ja, dan heb je een tijd dat het een probleem is. Ja, wij hebben gehoord dat nu artsen die met pensioen gingen, nu terug worden geroepen. Is dat waar? Nee, volgens mij niet zozeer. Hier, bij hospitaal, ja. Nee, het is natuurlijk wel zo, als mensen soms met pensioen gaan, dan... Kijk, pensioenleeftijd is 65. En heel veel mensen zijn met 65 gewoon nog ontzettend jong. En we worden gelukkig ook steeds ouder. Dus eigenlijk als je natuurlijk met 65 verplicht met pensioen bent, dan ben je eigenlijk nog niet uitgewerkt. En dus als je nog weer terug wil komen, bijvoorbeeld een paar maanden of een jaar, dan staan wij, afhankelijk van wie het is en hoe goed je gewerkt hebt natuurlijk, staan we daar wel voor open. Ja. En dus hebben we ook soms Om te helpen. Om te helpen. Ja. Want we hebben gehoord dat er is een situatie dat meer artsen nu, acuut nu, nodig zijn bij de hospitalen. Nou kijk, bijvoorbeeld we hebben nu een uitdaging bijvoorbeeld op de dermatologie en we hebben Gynaecologie. En de gynaecologie, Ja. daar zijn we nu inmiddels weer op formatie. Dus daar hebben we wel een mevrouw die eigenlijk al met pensioen zou moeten gaan. Die heeft gezegd, laten we nog een jaar met elkaar doorgaan, zodat we dan nog weer meer tijd hebben om iemand te vinden die het daarna overneemt. En zij wilde dat gelukkig ook doen. Dus we proberen wel daar naar te kijken. Maar soms hebben we inderdaad wel mensen die eigenlijk met pensioen al zijn of gaan. Kijk bijvoorbeeld naar dokter Kabenda. Ik denk op Aruba heel bekend als KNO-arts. Ja, eigenlijk is hij al met pensioenleeftijd. Maar hij werkt gewoon nog wel door, omdat er nog geen vervanger is voor hem. Er wordt wel een vervanger opgeleid. En zolang hij door kan gaan en wil gaan, zijn wij daar heel blij mee. En ik denk dat Aruba daar heel blij mee is. Ja. Maar dat is een uitdaging. Het is niet makkelijk om nieuwe mensen te vinden. En we zijn nu al bezig met een planning voor hoeveel mensen gaan over 2 jaar, over 5 jaar of over 10 jaar met pensioen. En hoe moeten we nu al mensen kijken of we mensen al nu al kunnen recruteren of aan ons kunnen binden. En we zijn zelfs met universiteiten in Nederland aan het praten van laten we gewoon mensen uit Aruba opleiden in Nederland. En kijken of ze dan uiteindelijk naar ons toe kunnen komen. Nee. De 4 februari was de kankerdag, de internationale dag voor kanker. En ik heb gehoord op Aruba, de situatie is erg. Ondanks er geen data is, want wij zijn kritisch op DVG en AZV. Hoe kan het zijn dat er geen goede data available is? Maar wij weten dat de kankercases omhoog zijn gegaan. Het is een beetje explosief bijna. Je kan het niet overdrijven, maar de trend is niet positief. Het is zeer negatief. Hoe kunnen we in zo'n situatie een oncoloog verliezen die gaat buiten Aruba werken, die Aruba verlaat? Ja, nou, we hebben ik ken de cijfers inderdaad. Ze zijn het aantal gevallen op mensen met kanker is helaas inderdaad nog steeds toenemend. Dat zie je eigenlijk ook wereldwijd ook wel, door allerlei factoren. En we hebben inderdaad in het recente verleden een oncoloog verloren. Of eigenlijk is dat is voor mijn tijd, maar die is inderdaad vertrokken. We hebben nu wel ook een stevig team. En er komt een nieuwe hematoloog bij. Dat is een oncoloog. Dat is iemand die gespecialiseerd is op kanker, maar dan nog op bloedziektes binnen de kanker. Binnen het veld van kanker. Dan hebben we best wel een stevig team van 3-4 mensen die hier zijn om te helpen. En ik denk wel dat we
daar echt heel veel geluk mee hebben. Dat we een stevig, goed team hebben om mensen hier echt te kunnen helpen. Werken de artsen in team bij de hospitaal? Want ik heb gehoord dat dat moeilijk is in de professional level van de dokters. Dat zij niet lekker samen met elkaar werken. Of er zijn veel, ik zeg het zomaar, veel ego's in de play. Ja. Maar is het nu beter? Nou ja, we hebben natuurlijk in het recente verleden daardoor ook problemen gehad in vakgroepen. Daar hebben wij voor gezorgd dat er training, mediation kwam. Bij sommige mensen heeft het betekend dat ze daardoor ook het ziekenhuis moesten verlaten. Omdat als je te solistisch werkt, dus niet in een vakgroep, dan betekent dat dus eigenlijk dat je dus gevaarlijk bent. Want je bent natuurlijk niet alleen maar de enige die denkt hoe het moet gaan. Je moet altijd afstemmen. Ik vind het in ieder geval als directeur onwijs belangrijk dat we MDO's hebben. Dat zijn multidisciplinaire spreekuren. Dat je samen met elkaar een patiënt bespreekt. En dan niet alleen maar misschien met je team op Aruba, maar ook bijvoorbeeld met een team in Nederland. Laat ik bijvoorbeeld neurochirurgie noemen. Daar werken we heel erg intensief samen met het UMC Utrecht in Nederland. Daar worden patiënten dus door de neurochirurgie hier met neurochirurgen in Utrecht gewoon besproken van dit is de diagnose, dit hebben we ontdekt, wat is het behandelplan? En je kunt zich voorstellen dat, dat we hebben hier maar 1 neurochirurg en UMC Utrecht brengt elke maand hier een neurochirurg heen. Maar dat als je dus met daar een team van 30 neurochirurgen, dat je een veel betere behandeling en een veel betere methode krijgt. Ok. Ja. Nós estamos um break aqui, nós estamos back, nós estamos papia com tanto o senhor Gregory Cruz, pero também com o senhor Jaco Vroegop, de hospital, gerência de hospital, se que nós tocante equipo, hopi gente bayendo Colômbia, DICOM, combina nota que daruba para cierto diagnóstico, dice Kirato. Hey, tem loucura na Subway. 7 dias largo, de januário 31 até februário 6. Kies de 5 diferentes sops, plus um cookie, plus 20 ounce fountain drink. Para unicamente $50. Loucura! Assim mesmo, loucura na Subway. Kies de 5 diferentes sops, opção de seafood lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT, of over roasted chicken, plus um cookie e 20 ounce fountain drink. Para unicamente $50. Loucura na Subway. Era flor te nace canción y a mi lote y papo de corazón. Si vos me ser de un román, sea de malo o de bon, me lo prefera en vida y no razón. Me lo vaya extra mile, pa' mi segura vos mine. Vai pago, extra mile, tanto en mi está vivo, extra mile, y lo mi cuidado, extra mile, siempre lo voy de un amigo, extra mile, lo mi vai pago, extra mile, sin algún motivo, extra mile, y mi está asegurado, extra mile, por un grupo vaya extra mile. Bintuma un break durante un dia super druk na Smith & Dorla's Coffee House. Pa sobosaka ba unda pa saborear bom koffie of een delicioso thee orgánico, acompanhar pa douche broodje, bolo of salada. E special, o Smith & Dorla sta per curar pa preparar pa buco hopi amor. Pa nos clientes dan kuta preferar thee 100% orgánico e libre de cafeína, tem 6 tipos como mister bin purba. E pa paladar diferente e Bombay Chai, un thee exótico, un mezcla de cinnamon, ginger, nutmeg e black tea. E para nos juventud, aparte de caramel e mocha frappuccino, agora também tem cookies and cream de coffee frio na Smith & Dorlas. Vim desfrutar de nosso espaço ideal para fiesta ou para reunir com amigos. Nós está abrindo dia de 9 de manhã para 6 da tarde e de sábado de 9 de manhã para 2 da tarde. Llama Trempang para reservar na telefone 588-4888. Smith & Dorla's Coffee House. Ta pa isunan kusa di compartir de bom ambiente. It's 100.
oyentes nos te continuar que entrevista di dia. Nos te voy a preguntar di comunidad también que drenta aldrig bon dia por un puntra manier cruza afvroeg op tocante die opleiding pas studenten que ta interessado in studie of tragen den richting die verzorging, die cuido, zorg, pero no quier bij Holanda. Gregory, ¿por qué contestar? Sí, seguro. ¿No? Recientemente, hospitalen worden acreditados door die SBB, de samenwerkingsorganisatie beroepsonderwijs bedrijfsleven, die Hollanda. En dan kunnen we bevang op studenten die bezig zijn met een MBO-studie. Kunnen we bij een geaccrediteerd organisatie, bij stageplekken, bij studenten aqui. Sa kita quando studenten aan die Hollanda, per também studenten na Aruba, of Arubiano na Hollanda, que quer bin stage, na por bin na hospital, nos in diferente stageplekken que nos biedt bij MBO, pa hopi aanjekab nos biedt stageplek bij HBO, para work na nos worden accreditado para também para nível de MBO. Nos tem hopi informação op nosso website na HOH Academy. Dus por subir a website de hospital, arubahospital.com, e parte de HOH Academy, waar hij maar informatie die MBO stageplekken aan aqui. Ja, maar ik heb wel gehoord dat de hospital veel managers in dienst heeft recent, maar niet genoeg verpleegsters. Is dat waar? Nee, ik denk het niet. Ik denk dat je veel managers botsen met elkaar daar, maar je wil meer verpleegsters in. Je wil zeker. Nee, ik denk dat het allerbelangrijkste is mensen op de werkvloer inderdaad. Maar je hebt ook wel managers nodig. En ik geloof eigenlijk meer in managers die meewerken dan managers die aan de kant staan. Maar we hebben gewoon ook heel veel mensen nodig die schoonmaken. Mensen nodig die elektriciteit repareren. Die de boekhouding doen, zodat we salaris kunnen betalen. Schoonmaken om geen infecties te krijgen. Dus je bent echt een team. En we hebben wel een uitdaging inderdaad om genoeg verpleegkundigen te vinden. En dus we proberen zelf ook steeds meer op te leiden en samen te werken met EPI op het eiland, Xavier op het eiland, instituties in Nederland. We halen mensen uit Colombia. Wat mijn collega ook al zei, het helpt zeker dat we nu geaccrediteerd zijn. En dat we mensen ook een volwaardige opleiding kunnen aanbieden. En we zijn nu bezig met gesprekken met Bonaire. Die zijn natuurlijk onderdeel van Nederland. Zodat we mensen kunnen gaan opleiden samen met Bonaire, die dan ook een Nederlandse BIG-registratie krijgen. Zodat het diploma ook heel veel waarde heeft. Zodat je hopelijk natuurlijk wel op Aruba blijft, maar dat je in ieder geval ook eventueel ergens anders kan werken. En dat mensen daardoor eerder kiezen om voor de zorg te werken dan bijvoorbeeld in de horeca gaan werken. Ja, het is een onwijs leuk beroep en onwijs nodig, maar niet iedereen kiest ervoor. Ik heb deze technische aspect van deze issue. Wordt er gekeken naar de manieren om de administratieve taken van de verpleegkundigen te verminderen, zodat zij meer tijd kunnen besteden aan direct patiëntzorg? Een hele goede vraag, want dat is inderdaad wel, ik denk overal een probleem. Dat een verpleegkundige of een arts steeds meer tijd moet besteden aan de monitor. Ze zijn binnen de monitor. Ja, dan kijken ze niet naar die patiënt, maar dan zijn ze met iets anders bezig. We zijn, en dat is bij ons ook een issue, en dat komt natuurlijk vanuit de hele legal kant, dat er gewoon steeds meer geregistreerd moet worden, maar ook voor de safety kant. Want juist doordat je natuurlijk veel registreert, kan je patronen ontdekken en zien of er mensen, hoe de ziekte verloopt en of je bepaalde dingen niet mist en dat je dingen goed kan bespreken. Wat wij in ieder geval wel aan het doen zijn, is dat we gaan met een nieuw elektronisch patiëntendossier werken. Daar zijn we nu een keuze voor aan het maken. En een van de redenen van dat dossier is veiligheid. Is te zorgen dat we nog veiliger kunnen werken, zodat er minder fouten of minder problemen in het ziekenhuis kunnen ontstaan. En dat we mensen nog veiliger en beter, sneller kunnen helpen. Maar ook om te zorgen dat we efficiënter werken, zodat er veel meer artificial intelligence in zitten. En dat patiënten veel meer aandacht krijgen van hun verpleegster of hun dokter. En dat moet over 2,5 jaar moet dat klaar zijn. En dat gaat zeker helpen. En ook, het is ook het werkplezier. Want ook een verpleegkundige wil liever niet alleen maar moeten tikken. Die wil gewoon ook met die patiënt tijd doorbrengen. Ja, want ik heb dit gehoord, dat wanneer een verpleegster meer met de patiënt is, dat de patiënt ook beter voelt. Ja, dat zij beter vooruit gaan in hun healing. Veel is gewoon ook aandacht en ook naar elkaar luisteren. En luisteren klinkt heel makkelijk, maar het is een deel van de oplossing zit vaak in het goed begrijpen wat iemands probleem is. Want soms is het misschien lichamelijk, maar ligt de achtergrond iets in de thuissituatie of de omgeving waar iemand woont. Ja. En als je daar niet achter komt, dan wordt iemand of blijft iemand steeds ziek.
Dus ik geloof daar heel erg in. Dus een holistische manier van kijken. En dat het niet alleen maar bestaat uit even snel een pilletje erin stoppen. Of even met een clipboard binnenkomen. Dit ABC en dan wegwezen. En ik hoop echt, en daar werken we echt. En we hebben echt, als je kijkt naar de foundations van ons ziekenhuis. Dat hebben we... We hebben veel in het ziekenhuis veranderd de afgelopen jaren. We hebben echt natuurlijk een nieuwe visie, missie. We hebben het gebouw is natuurlijk aan het veranderen. Ik denk dat we veel meer aandacht nu voor de mensen hebben. En dat komt uit onze foundation. We zeggen hospitality is onwijs belangrijk. Hospitality naar je klant, je patiënt, maar ook naar elkaar. Continuous learning. We vinden het enorm belangrijk dat iedereen kan blijven leren. En dat iedereen die bij ons werkt, je kan blijven doorgroeien. En dat je dus ook nieuwe opleidingen kan doen. Als je zegt, ik kwam binnen als elektricien, maar ik wil heel graag verpleger worden. Kan dat? Nou, dat kan. Dus daar helpen we echt in mee. Financial sustainable. Want we waren financieel niet gezond. Maar inmiddels zijn we een financieel gezond ziekenhuis. En waarom is dat belangrijk? Dat geld kunnen we gebruiken om nieuwe middelen aan te schaffen. Nieuwe apparatuur, maar ook nieuwe mensen. En het laatste is quality. En quality is niet als laatste, maar het is super belangrijk. Alles draait om kwaliteit. Dus we gaan voor de GCI-accreditatie. We zijn al met andere accreditaties al een tijd bezig. Om te zorgen dat we alles goed op een goede manier doen. Uniform. En dat we daarmee hele goede kwaliteit neerzetten. Ik denk, als je kijkt naar ons ziekenhuis. Ik durf echt wel te zeggen dat we in de Caribbean echt wel een van de beste ziekenhuizen zijn. En daar ben ik echt heel trots op. Eén luisteraar heeft dat opinie niet, geeft u geen gelijk. Hij zegt dit, aldrig tremendo programma, maar de hospitaal van Aruba heeft de sterfteratio van hospitaal is hoog. Veel mensen sterven in de hospitaal, meer dan andere hospitalen. Ja, is dat zo? Nou, nee. En waarom zeg ik nee? Ja, er sterven veel mensen in het ziekenhuis. En veel is ook relatief, wat is veel. Maar dat komt ook omdat in heel veel andere ziekenhuizen in de wereld bijvoorbeeld mensen naar huis gaan om te sterven. Of dat er veel meer hospices aanwezig zijn. We hebben Aruba maar 1 hospice. Daar wordt wel gebruik van gemaakt, maar niet zo heel veel. Dus bij ons gaan meer mensen blijven in het ziekenhuis tot het einde van hun leven. En ik denk dat we daar als samenleving... Kijk, uiteindelijk, niemand wil meestal dood. En we willen allemaal niet dood. Maar uiteindelijk gaan we natuurlijk een keer dood. En dat laatste stukje moeten we zorgen met elkaar dat we dat zo mooi en goed mogelijk maken zonder zoveel lijden. En ik denk dat dat beter is in een thuissituatie vaak dan in een ziekenhuis. Want je wil het liefst bij je familie zijn. Maar dat stapje, daar hebben we dus in Aruba nog wel een aantal dingen te doen. En daarom lijkt het dat er veel mensen meer bij ons percentueel in het ziekenhuis doodgaan. Maar als je dus zou kijken van, zou iemand ook thuis kunnen sterven? Als je die groep eruit haalt, dan doen we iets raarders dan ergens anders. Ok, nós também não mais pergunta que eu permitir pergunta de mim mesmo como que assim de viajar para mij oyente dan stem bij Ratisina. Waarom gaan zoveel mensen naar Colombia? Ze zeggen dat op Aruba, bijvoorbeeld deze luisteraar zegt 4 maanden wachten voor een stresstest. Ja. Heeft Aruba genoeg MRI of CT-scan? Hebben we niet genoeg van die diagnoseapparatuur? Ja, ik zie dat natuurlijk ook gebeuren. En het liefst hou ik iedereen op Aruba. Wij hebben op zich genoeg equipment. We hebben een MRI die kan 24/7 draaien. Maar daar hebben we niet genoeg personeel voor. Dus dan zou je kunnen zeggen, oké, laten we meer personeel halen. Maar daar krijgen we niet genoeg voor betaald. Van de AZV bijvoorbeeld. Dus eigenlijk zouden we veel meer geld als samenleving naar de zorg moeten brengen. Zodat er meer mensen aangenomen kunnen worden. Dat de openingstijden veel meer ruimer gedaan kunnen worden. Want uiteindelijk... Eén MRI voor het eiland is niet genoeg. Nee, er staat natuurlijk een MRI ook nog bij een private organisatie. Maar op zich, de MRI die we hebben, die heeft qua capaciteit wel genoeg. En we proberen dat ook in te lopen, de wachtlijst. Maar het lastige blijft nogmaals, is dat we eigenlijk gewoon meer mensen nodig hebben. En daarvoor hebben we, die mensen moet je natuurlijk vinden, maar die moet je ook nog kunnen betalen. En wij moeten natuurlijk als ziekenhuis heel veel zorg aanbieden. Dus dat potje geld wat we hebben, moeten we verdelen. En daarom zijn we eigenlijk ook heel blij met toeristen. Daarom zijn we ook heel blij met de zorg die we de afgelopen jaren aan andere eilanden zijn gegeven en veel meer zijn gegeven. Maar dat is extra geld dat binnenkomt. En met dat extra geld kunnen we extra mensen aannemen. Okay. Maar inderdaad, ik zie het dat sommige mensen gewoon eerder naar Colombia gaan omdat ze sneller geholpen worden. En ik hoop dat we dat over een paar jaar kunnen veranderen. Oké, ik zie hier zoveel. Trabajando no hospital nota atractivo pa es dan riba e veld, salario e pensión ta hopje bouw. Gregory, ¿qué comentáis? Pago da malo? Het is de king bepunter, no?
Na hospital nós volgen um escaleringssysteem, FWG, die Hollanda, functiehuis. E eigenlijk betaald pagar bij een nível die studie, die ervaring. Dus het is escaleren aan de vast. Het komt overeen, lokaal Jacob is trimpang over die specialisten. Het komt bij andere personen dan met een casco. Not solamente el salario, pero pensionering, que nos tiene originalmente 10%, que onde is een hobbybon na Aruba. Dus secundaire arbeidsvoorwaarden, a mitad a mejora. Sí, nos acaba de ser un CEO na novembro 2023 para 3 anos. E die NOS-banden e die banden die vakbond, dus ABV, nós estamos contento com esse CEO que nós logra para 3 anos. Ok. Feliz dia, minha opera vários viajes de emergência. Tur trato cuido hasta e comida ta excepcional. Just último, ja e camber abira, hende mujer, e homber den e mesum camber. E saki si mi nota haya ta correcto. Man en vrouw in dezelfde kamer? Niet correct? Nee, eigenlijk niet. Kijk, soms is het wel goed om mannen en vrouwen te mixen, omdat mannen beleven pijn en ervaring anders dan vrouwen. En als je ze mixt, dan kom je in een goede balans, goed evenwicht, zodat eigenlijk allebei in een positieve sfeer gaan. Maar als je natuurlijk heel eerlijk bent, moet je eigenlijk willen dat we naar eenpersoonskamers toe gaan. En dat zie je dus in heel de wereld worden ziekenhuizen niet meer gebouwd met meerpersoonskamers, met eenpersoonskamers. Daar is destijds voor gekozen om dat hier niet te doen. En we proberen zoveel mogelijk mannen en vrouwen gescheiden te houden. Soms lukt dat niet. En dat komt de laatste tijd vaker voor. En dat komt omdat we gewoon echt tekort aan bedden hebben. Omdat we door de verbouwing, een tijd geleden, moesten wij meer bedden sluiten. Soga of de aannemer, die zou die bedden heel snel weer opleveren. Dat is niet gebeurd. Dus wij zitten al ruim 1,5 jaar met heel veel bedden tekort. En bijna 60 bedden tekort. En Gregory, dan moet je mensen mixen. Oké. Sí, lo cual me quero explicar que nós un tower novo, verdade? Pero eigenlijk na final die dia ora verbouwing tá klaar. Nós também die mesmo aantal kamer, quando nós tem prome verbouwing. Dus aí me quero explicar rato, antes maioria die kamer na, tava tem kamer die 6, 8 kamer. E essa não tem caso mais. Tour kamer orienta 2 of 4 personas por vai dentro e também tem kamer dan die solo persona, de isolatie. Sai tá assim que nós tem qua vierkante metros nós tá roupa mais grande. Pero com a cama, ela quer mais coisas, sobre de menos pacientes junto na câmara. Presente muito boa notícia que a quantidade de cama não abira mais roupa que tudo miljoen que gasta. Correto, zei ook wel mijn collega Jacob is trampando também que eigenlijk het plannen que agora trabalha para hospital de 5 anos passar na hora desenhar e verbouwen que 10 anos passar a Aruba de hoje em dia é diferente. Tem roupa mais habitante, tem roupa mais gente de afo, roupa mais turista de visitar as islas, dus zij te haast que e plannen que tava tem eigenlijk de 5 anos passar, mas worden revised e eigenlijk nos mester de mais cama. Den hopi aspecto Aruba a hiba manejo crunch abrir den certo sector na ko acelerar também o crescimento de Aruba. Nós também rato com outra pergunta. Bom dia Adrik, por punter meneer vroeg op die ha no por binko op. Oh, nou, is ik bij gaan. Ja. Dus, dat is een vraag die we hebben al gedaan. Adrik, radioloog, kutabata in dienst, ta informar ku MRI, otro parte ta ser usa 24 horas per dia. Ja. U heeft het gezegd. Ja, eigenlijk, ik zal een voorbeeld geven. Toen ik in Zwitserland woonde en werkte, en toen werkte ik ook voor een ziekenhuis op een gegeven moment. En wij hadden daar 2 MRI's, maar die MRI draaide 24 uur per dag. En als patiënt kon je gerust een afspraak krijgen om 12 uur 's avonds of om 2 uur 's nachts. En je had altijd binnen 2 dagen je MRI, omdat we daar genoeg mensen hadden en personeel hadden. En dat werd ook goed betaald. Maar daar draaide MRI. En MRI is zo duur in aanschaf. Dus het is zo zonde dat we de MRI niet meer kunnen draaien. En waarom hebben we niet genoeg mensen voor een tijdje, al een poosje? Want het draait, volgens mij heeft het nooit 24 uur per dag. Het draait nu zelfs iets meer. We zijn nu bezig met de tijden aan het aanpassen. Dus binnenkort gaat de MRI langere dagen draaien. Maar dat is nog nooit eerder in de geschiedenis van het ziekenhuis gebeurd. Dus wij zijn echt enorm aan het pushen om te zorgen dat we meer personeel daarvoor kunnen vrijmaken en krijgen. Maar het is een grote uitdaging. Met name om die mensen te vinden. En daarna ook nog om AZV ervan te overtuigen. We maken er genoeg geld voor vrij. Oké. Andere vraag. Veel mensen hebben vragen vandaag. Un pension di 400 florin per luna ta bon, management ta excelente? Ze ondervragen de pensioen 400 gulden. Is het zo?
Bosland in pensioen, die 4 flering? Ik kan me dat niet... Ik ben heel benieuwd of dat is het als een ex-werknemer is van het ziekenhuis. Ik kan me dat niet voorstellen. Maar het zou kunnen natuurlijk dat iemand zo weinig pensioen heeft. Dat is natuurlijk niet goed. En dat is natuurlijk heel weinig. Daar kan je niet van leven. Ik weet wel dat wij natuurlijk we hebben een nieuwe pensioenregeling afgesloten een tijd geleden. We betalen nu als werkgever een behoorlijk groot deel aan pensioenfonds. Om te zorgen dat ook mensen nadat ze echt heel hun leven, hun energie en kracht hebben ingezet in het ziekenhuis, dat ze ook gewoon nog een goed leven kunnen verder leiden. En ik vind dat ook enorm belangrijk. En we hadden het toen net al even over het salarishuis. We kijken ook echt naar hoe we voor iedereen een goed salaris kunnen krijgen en dat langzamerhand ook omhoog kunnen brengen. Zodat je salaris ook genoeg is om voor te kunnen leven en niet dat je 2-3 banen nodig hebt. Maar het is nog een weg. Y pensión te hopi individual, no? Si un persona trabaja solo en algún año so que la boa algún año de pensión no hospital, te sai so botar back, dus menos sai específico caso aqui. Ja, oké. Portanto, un caso bij oyente pone manera bozo weten, bozo por el. Zijn er andere belangrijke ontwikkelingen en kwesties binnen het ziekenhuis die u wilt bespreken en waar we inzicht kunnen krijgen? Nou, ik denk dat het in ieder geval gewoon... Ik denk dat iedereen ook wel ziet als we nu in het ziekenhuis komen dat we vooruit gaan en dat er een andere sfeer heerst. En dat is heel erg belangrijk. En we hebben een aantal samenwerkingen afgesloten met een aantal ziekenhuizen in Nederland. En dat helpt heel erg om de kwaliteit te verbeteren. En ook om onze mensen de kans te geven om in Nederland af en toe een tijd te werken. Maar ook om de ervaring van Aruba naar Nederland te brengen. En de ervaring van Aruba naar Colombia te brengen. Want we doen heel veel dingen echt ook heel goed hier. Dus ik geloof er echt in dat we de komende jaren nog een beter en sterker ziekenhuis kunnen krijgen. En we hebben, als je kijkt naar ons laboratorium, we noemden dat net ook al, we doen eigenlijk gewoon bijna alle testen we doen eigenlijk alle testen en we doen bijna alles wat op het eiland gebeurt, de tweede lijnstesten. Onze bloedbank is essentieel voor mensen die acuut bloed nodig hebben. En ik doe ook iedereen een oproep van meld je aan als donor als je dat nog niet bent, want dat is zo belangrijk voor de samenleving. En ons ziekenhuis... we zijn echt een groot ziekenhuis en iedereen die ook in het toerisme bijvoorbeeld werkt, realiseer je dat het ziekenhuis essentieel is, ook voor het toerisme. Want zonder ziekenhuis kunnen er, als mensen een ongeluk krijgen, mensen nergens terecht. En we zijn er echt voor iedereen. En ik denk dat we als samenleving echt wel heel trots mogen zijn op het ziekenhuis wat er staat. Ja, er gaan zeker af en toe ook dingen mis en dat vind ik echt heel vervelend. En ik hoor ze ook altijd heel graag zelf om dingen te kunnen veranderen. Want overal gaan er dingen mis. Maar ik ben ervan overtuigd dat we langzamerhand steeds beter komen. En qua ontwikkelingen denk ik dat we de goede kant op gaan. Oké. Gregory, algo más para reconocer? Si me puedo añadir, lo cual mi colega Jaco Cavibisa, mi también trabalhei 4 anos no hospital. Ora me llegué ao hospital dat april 2020, net COVID acabei começando para cima por mim. Me sei aldrig te correr por 5 lunas por menos um hack no hospital, novembro 2019. Correto. Dus nós chega eind die lo uno so dat na 2020 nós começa para work nang nós had achterstand enorme ding cijfer den jaarrekening. Nós acaba de cumprir nós die just 4 jaarrekening in 3 anos. Die 2016 dat een jaarrekening para hora me chega. Nós had diretor financeiro para mais ano, nós had jefe financeiro para mais ano. Dus hospital dat vai me sendo em decadência. Working nós primeiro com den primeiro quartal de 2024 working nós terminando jaarrekening 2022 e de tweede quartal 2023 assim nós den mais ou menos 4 anos nós acaba 20 jaarrekening e nós somente nós terminar jaarrekening aqui para vanaf 2020 na goedkeurende verklaring e também com o local de colega bisa nós está hopis saudável financeiramente se boa cifra não. Antes non stava attendendo cada vez hospital tapi di governo placa, tem problema grande AZV, no verdade nós temos hopi tempo entende die problema que men saúde di hospital financeiramente tá bom. Sim, desde 2020 kwam ik nós não bij banco bij via placa, dus nós hasi turcos voor nos operação, e sai dat tine também dorco nos jaarrekening no tota klaar nos bij banco para organizar nos zo werken nos por acerca banco para invertir mais de nos hospital. Dus sim, nós não tá bij governo pedi placa, nós tá onderhandel hopi banco AZV tour aia e moest dan kiko tour nos tá hasi, nós ajustar nos tarifa nang kutau di mas ku 10 anos em hora ajustar para si nos por aí mais entrada de turista nang dia fo.
Tem um oyente que manda bisa altri bom dia. Pergunta de pensão não está correto contestar. Pensão está depender de vários fatores. Algum exemplo, aantal anos de serviço de pensioenregeling, persoon seu salário tegenover contributie totaal. Por 30 anos está traga, pero se a contributie palona está 100 florin, bono está bouw op nada. Sei de caso? Correcto. Correcto, sí. Esa es lo cual eigenlijk me avisa hoy. Por caso diferente, me está en caso de hospital. Se ook dat parte com a contribuição de hospital, dat hoop je abou, não se logra subir que hoje na 10%, antes estava na 7.5%, então se ele quer crescer pouco a pouco, hoje na 10%. Essa é a verdade, se uma pessoa antes estava tinha salário abou e também a contribuição da hoop abou, essa é a task que você abou up, hoop menos pensão. Ja, iemand zegt hier, se você has MRI 24 horas per dia, menos zijn het bij Colombia. Ja, als jullie de MRI 24 uur doet per dag, minder. En CT-scan ook, want de CT-scan is ook hoog in demand. Ja. Het is goed dat het ook nog weer ook nu hier op tafel komt. En we gaan er echt nog extra aandacht aan geven. Want ik vind het inderdaad, ik snap ook echt voor mensen dat het heel frustrerend is. En een MRI is onwijs belangrijk om een diagnose te stellen. En we hebben natuurlijk altijd spoedplekken voor mensen waar het echt met spoed nodig is. Ja. Maar je wil gewoon natuurlijk gewoon wel altijd dat er gewoon snel gekeken wordt. Dus ik snap dat. En goed dat dan nog een keer ook benoemd wordt. Ja. Wel, de heer vroeg op, hartelijk bedankt om te komen en zo open te zijn met ons. En Gregory Mashadanki, tremendo. Y me espero oyente na tato hopi activo. Haya sa hopi information valioso ave. Nog iets meer voordat we... Nee, Mashadanki, superleuk. En we komen zeker graag nog een keer. En als dadelijk ook het gebouw klaar is, dan nodig ook iedereen uit om te komen kijken. We zullen daar ook een mooi gepast feest of een rondleiding ook weer gaan geven. Dus dank u wel. En dank voor het vertrouwen ook voor ons ziekenhuis. Jacob vroeg op, director de hospital, junto con ons awe tambe, senhor Gregory Cruz, candidata de raad van bestuur Hambre financiero de hospital, que está percorrendo para hospital, está bom de salud, para tratar tu gente que está mal de salud.